arbeidsdraf. Tussen X en G hand houden en groeten. Tussen X en G hand houden en groeten. Bij C voorwaarts in arbeidsdraf linkerhand. Voorwaarts in arbeidsdraf linkerhand. EXB door het S van hand veranderen en doorzitten. EXB door het S van hand veranderen en doorzitten. KXM van hand veranderen en daarbij de hals laten strekken. KXM van hand veranderen, daarbij de hals laten strekken. Tussen M en C teugels op maat maken. Tussen M en C teugels op maat maken. EB, halve grote volte doorzitten en in galop links aanspringen. EB, halve grote volte, doorzitten. CXC, grote volte. Houd hem erin. CXC, grote volte. Tussen E en K arbeidsdraf. Tussen E en K arbeidsdraf. Tussen A en F arbeidsstap. Tussen A en F arbeidsstap. BH van hand veranderen. BH van hand veranderen en daarbij enkele passen de stap verruimen. Tussen C en M arbeidsdraf. Tussen C en M arbeidsdraf. Gaat goed. Tussen C en M arbeidsdraf. BE, halve grote volte, doorzitten en galop rechts aanspringen. BE, halve grote volte, doorzitten, galop rechts aanspringen. CXC, grote volte. CXC, grote volte. Tussen B en F arbeidsdraf. Tussen B en F arbeidsdraf. KXM van hand veranderen. KXM van hand veranderen en daarbij tussen K en X arbeidsstap. En tussen X en N weer arbeidsdraf. Tussen K en X stap. Tussen X en N draf. CA slangenvolte met 3 bogen. CA slangenvolte met 3 bogen. FXH van hand veranderen. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen draf verruimen. MXF gebroken lijn doorzitten. MXF gebroken lijn doorzitten.
Bij A afwenden. Tussen D en X arbeidsstap. Tussen D en X stap, tussen X en G halt houden en groeten. Voorwaarts in vrije stap de rijbaan verlaten. Netjes. Netjes gereden, meisje. Komt er nog niet? Nee, ik ga het laten. Er komt weer een goed vrije losrijden. Goed. Ja? Ja. Hier en daar is het tempo wat je zegt van. Ja. En als ik tegen jou zeg van de